de grootste zandbak van het land. Flaneren op de dijk. Een traag gesprek. Een lange strandwandeling. Ruimte om te mijmeren. Een pannenkoek met bruine suiker in een tiwoon. Je hand leggen op de gerimpelde hand van je moeder. Wat trekt je naar de kust? Wat is daar anders? Zelfs volgebouwd blijf je die grens van land en water opzoeken. Opgelucht adem je de geur van zout en warm zeewier op de pier. Je herkent in dit landschap hoe het van binnen met jou is gesteld. De zee had niet altijd zo'n gezellig imago. Lang voor onze tijdrekening zag men de zee als chaos, als een bedreiging voor de mens. Een macht die leven tegenhoudt. Verhalen over de schepping van de wereld gaan vaak over het terugdringen van water, paal en perk stellen aan de oerchaos. Ook in het Bijbelse scheppingsverhaal scheidt God als eerste scheppingsdaad land van water. Om levensruimte te scheppen voor planten, dieren en mensen. Minder gekend is dat de Bijbel ook eindigt met een beeld van de zee. Het allerlaatste Bijbelboek, Apocalypse, kondigt de nieuwe wereld aan met de uitspraak: en de zee was niet meer. Een wereld zonder zee, als droombeeld van de finale overwinning van het leven op de dood. En de Bijbel als een verzetboek tegen de chaos van het vormeloze water. Bij alle culturen vind je ook verhalen over de terugkeer van het water in een grote zondvloed. De geordende wereld, zoals je die kent, verdwijnt in een vloedgolf van oprukkende chaos. Films over het einde van de wereld doen het nog altijd goed. Je herkent jezelf in die verhalen. Daarvoor moet je geen echte tsunami hebben meegemaakt. Het beeld van de vloed roept een levenservaring op. Bijvoorbeeld de angst voor maatschappelijke ineenstorting door oorlog. Of crisissen in je persoonlijke leven. Momenten dat je identiteit verkruimelde en het water je aan de lippen stond. In mildere vorm is het een ervaring van elke dag. Geef je niet iedere nacht over aan de vloed van het onbewuste? Daar ontmoet je je demonen. Kwade en gewelddadige krachten die ook in jou huizen. In verhalen kom je ze tegen als zeemonsters met een verwoestende kracht. Leviathan is de ergste. Machtiger dan de mens. Het kwaad is sterker dan de menselijke vindingrijkheid. Maar God is sterker dan het kwaad, vertelt de Bijbel in al die monsterverhalen. God verslaat de Leviathan. Behalve monsters heeft de zee ook stormen in petto. De mens draagt in zijn hart een afgrond met zich mee. Maar ook in de storm is God aanwezig om je te redden. Jezus kalmeert de golven die de boot van zijn leerlingen dreigen op te slokken. Om nieuw leven te vinden op momenten dat alles uitzichtloos lijkt, moet je soms diep gaan. Het wordt niet voor niets gegeven. Dat vertelt ook het verhaal van de doortocht door de zee. Het volk Israël was gevlucht uit Egypte en stond gekneld tussen het achtervolgende leger en de golven van de Rietzee. Een uitzichtloze situatie waarin God een weg toont voorbij elk bevattingsvermogen. Over de bodem van de oceaan. Het absolute nulpunt van je leven. Gods macht is groter dan de doodskrachten van de wereld. Doorheen de diepste diepte geeft hij leven aan mensen die het leven beminnen. De Egyptische soldaten die de dood najagen, worden verzwolgen door de golven. Het doopsel zou je kunnen zien als een herhaling van die doortocht. Een vrijwillige keuze om in het water ondergedompeld te worden. Om te sterven aan je oude leventje, waarin je vertrouwde op eigen kracht en inzicht. Om van God een nieuw leven te ontvangen. Alleen God volgen geeft leven en duurzame vrede. De rand van de zee is een plaats van ommekeer. Eindpunt en beginpunt.
letterlijk het einde van het land, maar ook figuurlijk het einde van een levensfase. De rand van de zee is de plaats waar God van zich laat horen. Bij het meer van Galilea roept Jezus enkele vissers. Na zijn kruisdood proberen ze hun oude leventje weer op te nemen. Maar het loopt niet meer. Jezus roept hen opnieuw om hun roeping trouw te blijven. Het laat je niet onberoerd. De stem van God en je geweten horen. Je staat voor een keuze. Alles riskeren om de stem te volgen. Of vluchten zoals Jona aan boord van een schip. De storm en de dood tegemoet. Diep in de zee, in de buik van een vis, krijgt Jona een nieuwe kans om te kiezen. De zee bevat altijd nieuwe kansen. De branding fluistert ervan. Ze likken aan je tenen.